Yo, what up? This is your boy Demo. Je kijkt weer naar een nieuwe aflevering van Punch Out Battles The Judgment. In deze reeks gaat het om de halve finale battles die we hebben gezien. Ik ben zoals altijd weer met de juryleden de beste van Nederland. Hier aan de linkerkant Tim Beumers. Daarnaast gastjurylid Fo. Aan de andere kant hebben we Kimo en Excellent. En de battle waar we het dit moment over gaan hebben is Ramsey tegen Rems. Ik ben heel benieuwd wat Tim Beumers van deze battle. Remco versus Remco battle. Echt heel benieuwd naar wat ik daarvan vind. Je bent zelf ook heel benieuwd. Ja. Niet blijven hangen. Ik vond Ramsey tof. Ja. Ik vond Ramsey wel gewoon echt hard. Ramsey had aan het begin een heel stuk over Remco's en de ene heette Land van zijn achteraan, die remst. Dat die hele schemes over, die ik wel echt heel goed gevonden, bijvoorbeeld over grenzen, schema's en landen, weet ik het allemaal. Hij zei, je bent speak retarded, nou dat vond ik wel leuk. Nou, toen zit ik ook bij Spike Nation gekomen en dacht, ik wou dat ik vroeger mensen zo noemde. Ik heb er genoeg in mijn vriendenkring van vroeger die op die term vallen. En zelf misschien. Huh? Wat zei je? Je boy Demo. Nee, voor Ramsey die heeft altijd wel een soort van performance die ik tof vind, maar dan op bars dan net niet. Dat je hoort van hij heeft het wel, maar dan kijkt hij altijd een beetje moeilijk als een soort voorgedraaide. En vandaag. Zoals voorgedraaide. Sommige mensen zien er gewoon uit als een voorgedraaide. Dat heeft hij ook, maar. Maar nu was het zeg maar, vandaag zag hij eruit alsof iemand, alsof hij zelf had gedraaid. Dat je denkt, ah, hier ben ik wel door. Maar hij lachte ook gewoon wat meer, weet je. Je zag dat hij gewoon wat meer in zijn element was en allemaal wat meer aan bij het publiek. Ja, we zijn het is iemand helemaal grijs, een beetje verkreukeld. Jij hebt in de asfalt geslapen. Maar hij was duidelijk verslaan, zijn performance was goed, weet je. Ik vind Ramsey gewoon een degelijke battle rapper. Hij heeft niet echt spieken of de person dat je denkt van wow, maar het is wel gewoon kwalitatief goed. Een middenmotortje of zo. Nee, maar ik vind hem wel gewoon echt goed. Het is een beetje zoals wat je ook heel vaak bij Nick Veen, dat je hoort van hé, er zit echt wel goede shit in. Alleen hij moet gewoon net iets, ik weet niet. Delivery iets beter. Ja, ik weet niet of een veel verdere delivery bij hem past. Weet je, wat hij doet klopt wel gewoon. Zo. En remst. Ik weet niet man, het voelt een beetje geforceerd of zo. Ja. Zit er een rem op zet. Ja, en dan de vergrote remmer remst. Dat toch bezig zijn. Het zit er wel ergens in, maar het lijkt alsof hij af en toe even een beetje recht kwijt was. Ja, en nog zoeken in het. Ja. Ja, nou, hij kan nog zich wel rappen, maar. Okay. Ja. Ja. Wat lastig. Oké. Fo, vond je dat lastig? De battle was op zich. Vond ik niet lastig. Nee, ik vond Ramsey hard, man. Die guy blijft gekke wordplay in zijn eerste ronde. Hallo, geen licht. En dan zwaaien naar Ramsey, die kan openbleken. Ja. Ja, ey. Hard, die speed retard is al genoemd. En ook die hond aan de lijn, ja, en dan heb je hond aan de lijn met die ketting met as of zo. Ja. Maar ik had ook echt het gevoel dat Rems best wel boos erom werd. Ja, want hij zei niet aanraken. Hij pakte zeg maar die ketting beet. Die as beet van en toen, maar hij pakte hem echt beet zo. En toen was het echt zo, echt niet aan. En ik zag echt aan zijn face dat hij echt. Hij had hem ook niet moeten pakken, hij had gewoon moeten wijzen. Het is mijn dode hond. Ja. Nou, van hetzelfde is dat geen hond, maar alsnog. Nee, maar ik zag ja, het. Ja, echt oh. Hij was not amused. Nee, dat snap ik ook wel. Maar Ramsey had gewoon echt harde bars. Alleen soms had ik het idee dat het niet helemaal aankwam. En ik weet niet, of hij inderdaad zijn delivery moet uitbreiden, want ik weet niet of dat zou staan. Maar misschien moet hij experimenteren met iets waardoor zijn bars nog beter landen in de opbouw of zo. Want zijn bars op zich zijn gewoon sick. Of misschien was het publiek een beetje aan het slapen. Ja. Hij moet iets. Van toen Rems boos werd, zei hij: ik kom gewoon battelen. Toen was hij ineens heel nonchalant. Ja. En dat hou je in. Ja, dat moet hij gewoon aanhouden. Ja, gewoon even open, gewoon hé, ik ben hier met jullie. Ja. Ik zag wel wat je bedoelt op dat moment. Ah, laten we gewoon battelen. Ja, gewoon lekker nonchalant, lekker je ding doen. En bij Rems, ja, tweede ronde stambelde die.
En wat ik echt vervelend vind in battle rap is dat mensen in een derde ronde zeggen: ja, dit is ronde 3, dus nu pas gaan jullie bars krijgen. Dan zei ik: ja, heb deze twee rondes al verloren, maar laat je even horen als je bars wil horen. Ja, dan weet je al dat je eerste twee rondes nep zijn. Je geeft al schrijf opnieuw en doe je derde ronde als eerste. Dan heb je nog twee rondes over om nog harder te komen. Ja. En ja, in die derde ronde kwamen ook niet echt bars of zo. Dus ik vond Rems het performance een beetje tegenvallen. Had je balage met zijn ja, ik ging een beetje zo staan, zo zitten. Zo van, oh, nu komen we de bars. Had hij nou één, deze rem loopt stroef zonder vloeistof of zo, omdat hij alcohol dronk. Maar dat is de enige noemenswaardige bar die ik heb opgeschreven. Hij vergal in gans zijn leven, vond ik ook wel grappig. Ja. Nou, dit is, die ging te staan. Vergal in gans zijn leven? Die ging over ja, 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 overhead. Ja. Nooit bij Kimo. Kimo heeft een bar van op zijn hand. Ja. Kimo, je noemde net al een bar. Dat was al gelijk de enige bar uit Engeland. Ja? Ah, maar die hebben wij niet. Dus wat dat betreft, New Orleans gewoon. Ja. Dat is goede aanvulling van dit. Zeg maar. Wat vond je er voor de rest van? Ik vond in de beste van de Remco zoals er duidelijk een Remco beter dan de ander. General remarks. Ja, een van de Remco's had een stuk meer bars. Ja, en dan zei hij in het begin ook van, we hebben weer een nieuwe junk die Remco heeft. Dat ook wordt zelfsport. Ik vond dat Ramsey echt de betere bars had. En, okay. Ik had ook inderdaad, ik denk wel dat hij ergens als een delivery, of in ieder geval, misschien dat hij als iets meer armpaus af en toe moet nemen of zo, dat het beter kan landen. Okay. Maar hij heeft bars. Zijn pengame is tijd. Dus de bars zijn eigenlijk tijd, maar hij moet nog even de manier waarop hij ze gaat brengen. Er is ruimte voor verbetering, denk ik. Ik denk dat hij nu zeg maar, nog niet zijn volle potentie heeft. Hij heeft wel de juiste ingrediënten gekocht. Maar moet nog koken. Oké. Nu we het toch over X-Lines hebben. Ben je het een beetje ermee eens? Ja, ik ben het ermee eens. Maar ik moet zeggen, Ramsey vind ik echt een fucking dope MC. Okay. Ramsey is echt nice. Helemaal oké. Ja. Ramsey is nice. Alleen nu door dat het daarom slaat, hè. Zo kenkegaar. Hij zegt Ramsey is een goede MC. Ik denk, oh, daarom schrijft hij het zo. Ik heb dat gewoon. Oh, joh. Goeiemorgen. Ramsey even zijn delivery en performance ook moet opkrikken. Even, man. Okay. Even een klein beetje opkrikken. Meer connecten met de crowd. Iets meer connecten met de crowd. Want het is trouwens niet eens echt zijn schuld, want dit is een van de battles die werd vertiefd in het fucking publiek. Die bleef oude fucking hoer op de achtergrond. Ik sta er een meter vandaan en ik heb een kwart van die battle gemist gewoon door het gelul aan de achterkant van het publiek. Mm. Snap je? Dat is gewoon fucked up. Dus ja, ik kan wel zeggen dat Ramsey, misschien is het niet eens echt zijn schuld, maar het is gewoon een kloot van het publiek. Dat ik gewoon niet alles echt goed heb kunnen volgen, man. Want het zijn serieus een paar lijns die mij zijn ontgaan. Okay. Omdat ik ze gewoon niet kon horen, niet volgen, niet verstaan. Maar is het niet een beetje de taak van zeg maar, de MC om met je performance, het publiek... Ja, klopt. Het is een zwaar aan de kant te slijpen. Daarom zei ik in het begin ook van hij moet een beetje zijn performance en delivery een beetje opkrikken. Waardoor hij misschien zo het publiek ook in bedwang kan houden. Misschien is dat het. Ja, want je hebt soms MC's die zelf gewoon dat op zichzelf nemen. Klopt. Ze zijn zo aanwezig dat het publiek niet eens wil of kan. Nee, maar mensen die nu praten, wij zijn bij de bar, die zijn niet eens aan het kijken naar de battle. Die staan gewoon bij de bar en die denken van, was er nog een zo gepraat? Gewoon niet met je los. Maar dat doet er dan 30 en bij elkaar is dan, fuck, hoe kan dat gewoon? Die hebben voor mij deze battle een beetje een tikkeltje verzet, man. Was dit dan op de battle dat jij naar beneden ging lopen? Dat ik op mijn mouw ging van de trap bijna, dat is echt goed. Ja. Ik weet niet of dat deze was. Dat ik iedereen uitschold en dat ik heel stoer wou weglopen en zeg maar in het zicht van iedereen die ik uitschold op mijn bek ging op de trap. en dat Debbie van de zijkant zei van, niemand heeft het gezien hoor, Tim. Ja, maar moet zo. Vandaag was het publiek extra gewoon koud en irritant. Extra gewoon. Extra praten. Dat is de finale als iemand het doet, ze gewoon zeg maar, door de ring lopen, ze pakken en in het midden gooien. Zeg, deze mensen praten door jouw bed, hoor. Lijkt mij leuk. Disse. Nee, gewoon voor de camera steeds zeggen. Deze mensen pakken praten door de bed of zo. Gewoon omdat het kan. Ja. Name and shame, man. Ja, wie de map. Ik ben heel benieuwd naar jullie eindcijfers voor deze battle, Ramsey Rems. Ik begin met Exclus. Rems 6,5, Ramsey 7, man. 6,5 en 7. Ja. En ik heb, wacht hoor. Weet je wat het is? Ik moet even dit toch even pauzeren, man. Want ik zeg je eerlijk, ik kan niet echt een legitimate cijfer geven. Ga ik gewoon voor het eerst gewoon moeten toegeven nu. Want ik heb die man papa battle niet helemaal kunnen volgen. De helft van de tijd zat ik over die mensen heen te kijken van, hey, shut the fuck up. Ik
Okay. Ik volg die shit niet. Dus ik weet niet, man. Je was uit je concentration. Ik weet gewoon wel dat ik iets had van Ramsey was beter dan Rams. Er zat wel meer dan een halve punt tussen. Ja, okay, ja, maar dat kan. Maar ik heb, ik heb meer dan de helft van de battle maar geërgerd aan het publiek, man. Ik heb gewoon serieus een deel van deze battle gemist. Ik wil bijna zeggen, man, ik geef geen cijfer voor deze battle, man, boys. Met deze battle zie je eigenlijk hoe belangrijk het publiek of de love of in dit geval ik, de ik denk dat die MC's niet hun echte credit gaan geven door deze battle een cijfer te geven. Want ik heb gewoon de fucking helft gemist, bro. De helft van de battle was ik bezig met die mensen achterin die door die shit bleven lullen. Na elke battle vraag ik of ze stil willen zijn. Ze zijn 1 minuut stil en ze lullen gewoon weer verder. Ja, ja. En ik heb serieus een deel van deze battle gemist, man. Maar ja, we doen gewoon met z'n drieën, delen we door 3. Ja, uiteindelijk moet je wel een cijfer. Sta je achter de cijfer? Ja, laten we zeggen, de indruk die ik heb gekregen in ieder geval was dat ik dan, laten we zeggen, Ramsey was voor mij ongeveer ergens bij een 7. Want ik vind dat hij beter kon connecten met de crowd. Hij kon wat luider reuter projecteren, zodat de aandacht meer erbij was. En hij was wel sowieso wel een stap beter dan zijn naamgenoot, Rems. Dan, ja, ik hou hem dan op een 6, man. Okay, dus Rems 6, Remsy 7. Maar ja, zoals ik zei, ik heb gewoon een paar lijnen, ik heb een gedeelte van Rems en shit gemist, omdat ik met het publiek bezig was. Ik heb een deel van Remsy gemist, omdat ik met het publiek bezig was. Okay. Dus dat zijn jouw cijfers, maar dan met een kanttekening, zeg maar. Met een korreltje zout, man. Dat is met daarbij. Ben je het daar niet mee eens, zet het dan in de comments en excellent lees het toch niet. Ja, ik lees Tim leest het wel aan. Ja, altijd. Ik krijg geen comments. Ja, ik was. Tim Beumers, wat zijn jouw comments? Rems 6.0, Ramsey een 8. Rems een 6.0? Ja, Ramsey een 8. Ja, heel groot verschil. Dus. Ja. Ik was de Libby. Zo, jouw cijfer? Rems 5.5, Ramsey 7.5. Ja, ook groot verschil. Hetzelfde verschil. Ik heb Rems op een 6 van en Ramsey op een 7.5. Ik ga even checken wat de gemiddelde cijfers zijn en dan vertel ik het je zet. De eindcijfers zijn binnen. Ramsey is geëindigd op een gemiddelde 7.5. Rems is geëindigd op een 5.8. Natuurlijk zijn dit niet de enige mensen die beslissen over deze battelaars. Ook jullie hebben mogen stemmen. Op www.punchoutbattles.nl zie je dan nu ook wie er uiteindelijk heeft gewonnen. Ik bedank mijn gastjuryleden Dim, Vo, Kimo en heel veel wetenschap ook. En excellent. Mijn naam is Demo en ik zie jullie bij de volgende aflevering van Punch Out Battles, The Judgment.